Goeiedag iedereen aan de grensovergang hier. Stekenen met Kapellebrug Hulst. Welkom in Nederland. Dus ja, de werkzaamheden hier aan de Gentse Vaart in 290 gaan vooruit. Hier aan de linkerkant zie je al de fietsstrook, fietspad die volledig open is. Dat was ook al aangekondigd dat die route volledig zal vernieuwd worden. Tot de locatie daarvan de Molenstraat. De andere kant dus van het grenspunt naar Stekenen is ook dus te zien in een recente dronevlucht. Ook wel interessant. De verbindingsroute naar de E34. Dus ja, hier de entree naar Hulst stad. 4 kilometer van het grenspunt. Ook de mogelijkheid met de fiets. Dus nog altijd wel de rechterkant hier fietspadverbinding. Of eventueel met de fiets kan je ook via Kapellebrug of de Klinkse Bossen. Dus ja, momenteel hier een vlot doorstromingsverkeer. Het is ook wel een drukke route, vooral voor het woon-werkverkeer, maar ook het dagtoerisme, het vrachtverkeer. Het moet allemaal langs hier. Toch wel voor de zones van Oost-Zeeuws-Vlaanderen, dus ja, Hulst en dan ook verder Kloosterzande op of eventueel dan de afslag naar Axel en Terneuzen. En hier heb je feitelijk de exit van Kapellebrug en kom je dan aan het tweede gedeelte richting Hulst stad op. Aan de rechterkant de Molenstraat. Ook de mogelijkheid naar de Klingen of de verbinding met de Klinkse Bossen. En dan hier even verder kom ik aan de zone van Hulst Bikepark naast de N290. Dus ja, met de fiets kan je langs deze landbouwroute rechterkant met de wagen gewoon verder de route volgen. En dan verder heb je ook de afslag voor het winkelcentrum of je aansluiting voor de route op naar Axel, naar Terneuzen. Zo momenteel hier zone Hulst Bikepark. Ook nog even interessant, een korte stop hier. Dus het tweede gedeelte is ook al beschikbaar. En er is ook dus een informatiebord nu aanwezig met de zones ook aangeduid van voor beginners, gevorderden en een algemeen reglement. Zo en dan opnieuw hier de N290 naast Hulst Bikepark. Rechtover de aansluiting voor Sint-Jansteen. En zo kan je dus verder de route volgen naar Hulst binnenstad. Mogelijk natuurlijk de afslag ervoor. Of even verder voor het winkelcentrum. Zo, ik ga even met de drone hier al naar de rechterkant. En ik ga aan de woonzone hier van Hulst. En zo dadelijk kom ik aan de locatie, meer bepaald
zicht op de binnenstad. Zo, een pracht van een zicht hier. En aan de linkerkant opnieuw de locatie van het winkelcentrum. Ja, voor uitgebreide dronevluchten over Hulst zijn de verschillen terug te vinden op mijn profiel. Zo, nog even de in Hulst hier op de route. Ik sta momenteel hier aan de entree van Hulst. En kan ik verder mijn route vervolgen. Zo, hier even een close-up op het winkelcentrum Stationsplein met de aansluitende supermarkten. En dan aan de rechterkant hier kan je terug je verbindingsroute nemen met de N290 en ben je terug vertrokken naar Kapellebrug. Ook de parkeerplaats hier voor de campers. Ook interessant. In het middenpunt hier van de binnenstad en het winkelcentrum. Locatie Koning van Engeland, bioscoop, dus meer op al de bierkaai. En dan terug hier even de aansluiting met de grote markt. Natuurlijk opnieuw vele dronevluchten beschikbaar over de binnenstad op verschillende periodes. Dus ja, Hulst is bijzonder snel bereikbaar via het grenspunt.
En nog een zicht op de Grote Markt. Want die Grote Markt zal ook vernieuwd worden. Er zijn daarvoor diverse projecten ingediend. Het wordt ook spannend wat het zal worden. En dan hier de aansluiting met de Steenstraat en de bekende Hensestraat. De decoratie is nog aanwezig van die paraplu's. Bijzonder aangenaam om daar je boodschappen te doen. Hè. En zo ben ik terug vertrokken naar Hulst Bikepark. Dus meer bepaald, ja, waar ik wel nog een stuk hier in de binnenstad. Dan kan ik terug mijn route vervolgen. Ja, referentie Hulst Bikepark voor mensen die met de fiets komen. Of terugkeren met de fiets. En dan de N290 rechtstreeks met de wagen. Hè. Zo ben je terug aan de grenszone. Ook daar heb je Hotel Reinaard. Meer bepaald, ja, bistro en hotel. En dan hier terug de huidige werkzaamheden. Ja, natuurlijk als de baan op zichzelf open zal zijn, zal wel wat nog meer aanschuiven zijn voor de huidige veranderingen. Hè. Maar dat is ook wel een project die staat aangeduid als lopende tot volgend jaar, april 2026. Hè. Zo momenteel hier een rustige grenszone. Dus absoluut ook niet te missen, de vlucht naar de andere kant, naar de E34. Ik zal ook nog de link zetten onder deze video. Is interessant, kan je dus ook zien als men hier komt te wonen. En feitelijk heeft men wel een vlotte verbinding met de E34. En ook naar Sint-Niklaas, rechtdoor, toch wel snel mogelijk. Hè.
Zo hier ook nog even mooi in beeld. Dus ja, Hulstad 4. Dan heb je ook als referentie behoort Terneuzen 26. En aan de andere kant, ja, Sint-Niklaas 12. Via de N403 ga je over de brug daar van de E34. Daar heb je meer bepaalde afslag voor Antwerpen van dit punt 31 en Brugge 63. Hier nog even kijken naar de andere kant. Het is blijkbaar momenteel huisvuilophaling die het verkeer wat doet vertragen. Ja, hier is de oorzaak, momenteel de ZRD. Zo, dat was nog even interessant. Ik ga die vlucht hier eindigen. Met nog even de prachtige beelden richting van de E34. Zo, beste mensen, tot de volgende.